Lang zegt het er zo uit voor de Flyers. Toch 2 goals van Tony Demeline verspreid over de eerste en de tweede periode komen de Flyers op 2-0. Al hier Flyers-coach Chris Eimers doet al het gevoel dat de weest nog net binnen wie. Dat heb ik niet in een halve finale. Want als je dat hebt, dan heb je geen respect voor de tegenstander. En ik denk dat het duidelijk is dat de verschillen heel erg klein zijn. Dus als wij geen respect voor de tegenstander hebben, dan weet ik de uitslag van morgen ook al wel. Maar ik vond wel dat wij een goede wedstrijd speelden. En dat wij daarin behoorlijk lang controle over de wedstrijd hadden. Alleen het gevoel dat je niks kan gebeuren, dat is niet iets wat bij mij speelt. Het doemscenario komt uit. Liek als de vastsprong van 3-0 in deze playoff-serie verdient ik deze vastsprong als snier van de zinnen. Zo'n minuut vertierd scoort Ronald Wurm de 2-1 en een minuut later is het al Lieke terug deze goal van Raphaël Joly. In de verlenging van 5 minuten spelen je beide ploegen dan maar een man minder. Flyers begint goed en stapelt kans op kans op kans. Den Haag komt eens maar 1 keer onder de druk uit en scoort voor de golden goal. De teleurstelling is verschrikkelijk groot. Zo reageert een verliezend coach naar jaar in. Hoe is het eigenlijk mogelijk? Omdat de tegenstander een doelpunt meer scoort dan wij. Mag je dit uiteindelijk een terechte overwinning noemen van Den Haag? Ik zeg altijd dat de scorebord niet liegt. Is het dan uiteindelijk dat het in die laatste 7 minuten, eigenlijk binnen 1 minuut, dat het dan misgaat? Waar ligt hem dat aan? Ja. Bent u zagrijnig? Nee, wel teleurgesteld.